Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door energiedirect.nl. Goedenavond, welkom bij PSV TV. Hij is het vaste gezicht bij de Champions League uitzendingen van Veronica. Hij presenteert onder andere ook de wedstrijden rondom de KNVB-beker, de Jupiler League. En vandaag is hij te gast om te praten over PSV. Wietse van der Goot, mijn gast vandaag. Hi. Welkom Wiets. Dankjewel. Jij ziet enorm veel voetbal. De Nederlandse competitie, is die nu leuker dan ooit? Goeie vraag. Nou ja, vanuit PSV-perspectief niet, zou ik nu zeggen. Dat denk ik niet eerlijk gezegd. Nee? Ik weet niet of hij leuker is dan ooit. Nee. Is die spannender dan ooit? Omdat de verschillen lijken zo klein tussen de top drie. Ja, dat is waar. Maar nou ja, ik kan me wel een paar hele spannende ontknopingen herinneren. Waarvan we nog maar moeten zien of hij er dit jaar ook gaat komen. Maar de verschillen zijn nu klein. Het is heel leuk dat Feyenoord er weer echt bij is gekomen nu. Weet je, winterkampioen zelfs. Mm-hmm. Dat vind ik wel een heel mooi feit. Dat die traditionele top drie nu echt hersteld is. In ieder geval dit seizoen. Maar laten we de rest van het jaar nog even afwachten of het echt zo spannend gaat worden als het in het verleden wel eens is geweest. Ja, bijvoorbeeld zoals vorig jaar. Ja, vorig jaar of hier die 5-1 tegen Vitesse, weet je. Ja. Dat is echt spannend competitievoetbal. En weet je, dat moet nog blijken of dat ook in begin 2017 gaat plaatsvinden. Heb je enig idee hoe dat kan, dat die verschillen zo klein zijn op dit moment? Nou ja, het spijt me, maar PSV is wat minder geworden. Ajax is ongeveer even sterk gebleven en Feyenoord is aanmerkelijk sterker dan vorig jaar. Ja. Dus dat is allemaal wat geniveleerd, weet je? Dat is wat dichter tegen elkaar aangekropen. Ja. Ja. Voordat we verder gaan, je zit hier niet zomaar. Heb je iets met PSV? Ik vind PSV wel een prachtige club. Ja. Ik ben 34, dus ik kan me Romario goed herinneren. Ik kan me Ronaldo nog beter herinneren. Dat waren zulke fantastische voetballers allebei. Ja. Ik weet vooral, weet je, toen Ronaldo, ik geloof dat zijn eerste wedstrijd was Monnikenhuizen, Vitesse uit. En daar liep opeens een gast tussen 21 andere voetballers. Maar dat was een soort andere planeet. Het was echt alsof er een marsmannetje in de Eredivisie was geland. Ja. En op een gegeven moment ook Leverkusen uit, UEFA Cup meen ik. Maakte die er 3, ik geloof dat PSV wel verloor. 5-4 nederlaag is dat, ja. Die was zo verschrikkelijk goed, die gozer. Waardoor je automatisch wel een warm gevoel bij de PSV moest krijgen. Ja, nou, maar dat was ook wel. Ja, dat, naast het feit dat Ajax natuurlijk in die periode gewoon de beste van de wereld was, had PSV ook wel echt de nodige dingen die het leuk maakt om naar ze te kijken. Ja. Ja. Goed, we gaan straks verder praten, onder andere over afgelopen weekend en over de Champions League prestaties van PSV dit seizoen. We gaan eerst even naar de training van vanochtend, waar PSV zich voorbereidt natuurlijk op die wedstrijd tegen Ajax. Het belangrijkste beeld van de ochtend is de terugkeer van Andres Guardado op de trainingsvelden van de Hertgang. De middenvelder keerde dit weekend terug uit Mexico, waar hij revalideerde van een hamstringblessure. Het is nog niet duidelijk of Guardado fit genoeg is voor de kraken van zondag tegen Ajax. Jorrit Hendricks maakte vrijdagavond zijn rentree bij Jong PSV tegen Jong Ajax. En hij hoopt er in de arena al wel bij te zijn. Als het aan mij ligt volgende week weer in Amsterdam. Maar nee, dat is de keuze aan de trainer. Hij heeft natuurlijk wel zijn blessure gevallen, maar ik ben op de weg terug, ik klop op de deur, dus we gaan het zien. En zo lijkt de ziekenboeg langzaam leeg te stromen en heeft PSV een volle week zonder midweekse wedstrijden om zich voor te bereiden op de topper van zondag. Ja, we zien eigenlijk iedereen weer op het veld bij PSV. Hendricks, Locadia, Guardado, is het haalbaar dat zij Ajax gaan spelen? Wat ik vernomen heb, die middenvelders wel, en dat Locadia het niet gaat redden. Dat ligt misschien niet heel erg voor de hand, maar dat is wel, gezien het feit dat PSV gewoon moeilijk scoort, degene die het meest pijnlijk is misschien dat hij afwezig is. Ja? Ik zat er onderweg hier naartoe over na te denken. Van, weet je, verdedigend geeft PSV nog steeds heel weinig weg. By far minste aantal tegendoelpunten deze competitie, maar het probleem is super duidelijk dat het voorin ligt. Dus de vraag is, heb je er wat aan dat er slechts 7 keer een tegendoelpunt is? Nou ja, als je zelf niet scoort, niet nee. Maar ik vind wel dat de naam Locadia te weinig voorbij komt in alle analyses en gesprekken over waarom het niet zo goed gaat met PSV. Wordt onderschat eigenlijk wat zijn kracht is geweest? Nou ja, het feit dat Locadia als van nature spits vanaf links komt,
Weet je, dat geeft verdedigers wel vaak een hele andere taak. Ja. Dat maakt het moeilijker om tegen te voetballen. Misschien mist Luc de Jong wel iemand die wat meer tegen hem aankruipt voorin. Ja, ik wilde jou vragen, hè, wie van deze spelers mis je dan het meeste? Mm-hmm. Nou, als ik jou dan beluister, is dat dan Locadia of moet je Hendricks en Guardado daarin niet overslaan? Nee, die moet je uiteraard niet overslaan. Want ik vind, nou ja, Guardado is ook duidelijk. En ik vind Hendricks echt ook een goede voetballer. Weet je, terecht dat hij bij Oranje is gehaald. Ja. Dus die mis je ook wel. Maar het is duidelijk dat er voorin eventjes iets ontbreekt momenteel. Ja, zag je aan Hendricks wel weer gretigheid afgelopen vrijdag tegen Jong Ajax? Dit zegt genoeg. Ja. Weet je, dit ziet er niet uit als iemand die zich nog een klein beetje inhoudt bij een potje Jong PSV. Waar die volgens mij ook qua leeftijd gewoon nog vooruit zou mogen komen. Dus dat is wel een belangrijk ook. Ja. Ja. En een jongen vanuit de buurt natuurlijk. Dat is ook wel. Vind ik wel een extraatje bij een club als dit. Ja. Ja. Goed, we gaan even terug naar afgelopen zaterdag. Naar die wedstrijd hier in het Philips Stadion tegen hekkensluiter Go Ahead Eagles. Het duurde tot de 68e minuut. Tot invaller Siem de Jong eindelijk de bevrijdende treffer wist te maken. Luc coachte me gelukkig ook al van tweede paal. En ik legde hem gewoon op de tweede paal. Gelukkig tikte Siem me dan op het moment binnen. Afgelopen dinsdag was ik er dichtbij. Het is een iets moeilijkere bal dan vandaag, dus ik ben blij dat hij vandaag goed valt en dat ik hem binnenkomt. Het is niet zo dat ik nou heel veel kansen heb gemist, maar je wilt toch een doelpuntje pakken inderdaad op een gegeven moment. En ik ben blij dat vandaag de 1-0 is. En die 1-0 had ook al in de eerste helft kunnen vallen, maar Ramselaar had pech. We waren één keer dichtbij op de paal en voor de rest niet vaak, maar wel dreigend en wel, we hadden wel heel erg het overwicht. Ik denk, die bal moet wel goed vallen, maar... Maar die viel niet, ook niet vlak voor rust toen Davy Prupper zijn schot van de lijn gehaald zag worden. En PSV dus opnieuw met 0-0 ging rusten. In de slotfase had die andere invaller, Steven Bergwijn, de wedstrijd kunnen beslissen. Maar de winnende was dus van Siem de Jong. De goal is lekker, maar zeker ook omdat we daardoor de 3 punten pakken. Dat was vandaag het allerbelangrijkste doel. Dus ik ga nou wat moesten doen, we moesten winnen. En het belangrijkste, het maakt niet uit hoe, als het maar 1-0 is, 2-0 is. Ja, het belangrijkste is gewoon winnen. Waarom kon je zaterdag merken dat het ten koste van alles moest bij PSV? Aan het chagrijn dat er een beetje in leek te sluipen op een gegeven moment. Ja? Ik denk als PSV nu weer 0-0 had gespeeld, dat er dan toch echt wel een deken van irritatie en chagrijn op de club was beland. Waardoor je ook niet lekker, weet je, richting Ajax gaat, richting feestdagen. Ik denk dat, uiteraard zijn 3 punten super belangrijk om te pakken. Maar het ging er meer om dat je nu gewoon eventjes gewoon een wedstrijd wint. Ja. En een keer een doelpunt maakt. Vooral dus in aanloop ook naar die grote wedstrijd van komende zondag. Ja, nou goed, nou hebben zij verloren. Maar die lijken mentaal wel wat sterker dan PSV momenteel. Ja. Kijk ook heel even mee naar het doelpunt van Siem de Jong. Hij scoort in de 68e minuut. Hier komt meer los dan alleen een treffer volgens mij. Hier komt veel meer qua gevoel bij kijken, bij juichen en alles wat er omheen hangt. Ja, dan alleen maar dat doelpunt, hè Wiets? Heb je het over de hele ploeg of over Siem de Jong zelf? Ik vraag dat eigenlijk aan jou. Ik keek meteen. Hij loopt zijn broer hier voorbij, hè? Dat was vorige keer ook al zo. Dat is het eerste wat er binnenkomt. Ik weet wel waar je naartoe wil. Sintchenko vond ik ook opvallend, inderdaad. Mm-hmm. Want wat hij hier doet, dat lijkt er een beetje op te duiden dat hij voor een huurling uit Oekraïne met zijn leeftijd best wel nog een andere rol dan alleen maar in een stil hoekje in de kleedkamer bekleed, zeg maar. Ja, ja. Dat vond ik ook wel opvallend, die Sintchenko. Maar vooral opvallend, Siem de Jong zegt, Rostov, ik moet misschien wat meer krediet winnen bij het publiek door te scoren, door op het goede moment op de goede plek te staan. Dat klopte allemaal afgelopen zaterdag. Bij deze goal zeker, en ik vind het ook wel logisch dat iemand als Siem de Jong, die natuurlijk een super Ajax-stempel heeft, dat hij hier eventjes wat extra's moet brengen om meteen geaccepteerd te worden. Ja. Ik bedoel, hij is niet de eerste, hij zal ook niet de laatste zijn met een Ajax-verleden die hier opduikt. En dan moet je nou eenmaal eventjes wat extra's doen. Dat is andersom ook zo. Is hij dan in jouw oog goed ontvangen bij PSV? Hij is niet super slecht ontvangen bij PSV. Ja, nee. Maar gevoelig, aankomende zondag, dat hij... Ja, dat zullen de winnende wel gaan maken. Naar de arena gaat, dat zou wat zijn. Hè? Ja. Ik hou van dat soort scenario's. Hoe moeten we in zo'n hoofd duiken van zo'n speler? Hoe gaat hij dat beleven, zo'n volgens wedstrijd? Volgens mij is Siem de Jong, net als zijn broer, een super intelligente speler. Niet alleen als speler, maar ook vooral als mens. Hij heeft natuurlijk gewoon de tussenstap naar Newcastle gemaakt. Ontzettend veel pech gehad met blessures. Dus er zit ook wel echt een periodetje tussen. Hij is heel populair geweest altijd bij Ajax. Ja. Bij het publiek vooral ook. Dus
misschien dat hij nu dan wel straks door twee supportersgroepen wordt uitgefloten. Maar ik heb niet het gevoel dat Siem de Jong iemand is die daar heel erg last van heeft. Nee. Volgens mij ook niet. Wat er loskwam, denk ik hier ook, was ook gewoon wel pure vreugde over het feit dat PSV op voorsprong kwam in een moeilijke wedstrijd tegen Go Ahead. Of moeilijk. Dat het weer eens moeilijk liep. Er kwam heel veel opluchting. Ja, maar niet. Ik denk niet frustratie naar het publiek of dat soort dingen. Ik denk niet dat er bij Siem de Jong deel van uitmaakt. Laten we nog even kijken naar een paar andere momenten uit de wedstrijd. Kansen hier bijvoorbeeld van Ramselaar. Ja. Is dit ook een beetje het verhaal van PSV dit seizoen? Ja. Ja, weet je, het is... Uiteraard heb ik erover nagedacht voordat ik hier naartoe ging. Van waar het hem nou in zit. En het is, zoals met alles in het leven, een combinatie van factoren. Weet je, er gaat inderdaad veel net niet in. Wordt ook wel veel door keepers gepakt. Er gaat veel tegen het houtwerk. Maar aan de andere kant heb ik Lewandowski hier ook 3 keer aluminium zien raken. Dus weet je, dat vlakt elkaar ook wel weer uit. Mm-hmm. Alleen, nou, ik heb PSV het meeste aan het werk gezien in de Champions League. Omdat dat natuurlijk echt mijn werk is. En in de Champions League was het zo dat de loting vorig jaar veel meer mee zat dan dit jaar. Want dit jaar lood je in plaats van United, topclub in verval, en Wolfsburg, wat nou ja, sowieso PSV niet zo heel veel ontloopt. Ja. Lood je gewoon Bayern München en Atletico Madrid. Ja, ja. Dat is wel even wat anders. En zit ook dat klote Rostov er nog tussen. Ja. Wat een club, hè? Gaan we het zo nog even over hebben. Ja, dat is goed. Na de zegen van PSV in ieder geval weer hoopvolle kranten vanochtend. En Toon Gerbrand zegt er dan het volgende over. Ja, het was weer een weekend wat paste in de andere weekenden van afgelopen weken. Ik las zaterdag nog in het AD stond een grote kop van Feyenoord als niet zou winnen ongeveer in crisis. Nou, als je nu de kranten weer ziet is het ongeveer het beste team van het jaar. Ze staan ook op 1 en terecht. Wij lopen 3 punten in op Ajax. Ja, dat is vanuit sport bekeken fantastisch. Ja, zaterdag of zondag hebben we de wedstrijd. Waar het dan weer om gaat. We zouden zelfs in de buurt kunnen komen van Ajax. Dus je ziet maar weer hoe snel het allemaal gaat. Hoe snel de meningen erover zijn. En ja, daar past ook het woord achteraf journalistiek, wat ik ergens weer gelezen heb, ook weer in. Ja, kijk, journalisten kunnen gaan zitten afwachten, kijken wat er gebeurt. En dan in één keer roepen of alles weer deugt en alles niet deugt. Ja, wij zijn toch iets meer van de lange termijn en iets meer van de rust. En dat is maar beter, want ja, we sluiten het seizoen volgende week af. En de stand die er dan staat, dat wordt interessant. Ja, de analyse van Toon Gerbrand over wat er in de kranten stond vanochtend. Ja, mooi. Ook Champions League loting vanochtend. Heb je daar al iets van meegekregen? Mag ik wat over Toon Gerbrand zeggen? Ja, tuurlijk. Ik ben het ontzettend eens met wat hij zegt. Maar hij moet ook wel begrijpen dat journalisten ook gewoon elke dag een krantje moeten maken. En het is toch leuk zo dat het zo werkt. Ja. Ik snap dat het irritaties aan beide zijden opwekt. Maar als de club zich nou inderdaad met de lange termijn planning bezighoudt. En die kranten, weet je, die mensen die dat lezen weten ook wel dat het allemaal niet zo heet moet gegeten worden als het wordt opgediend. Ja. Het is toch een leuke situatie zo, er gebeurt wat. Je kan je tenminste ergens weer wat van vinden. Ja. Ja. Ik denk dat hij dat goed begrijpt hoor. Ja, het is een goed recht natuurlijk om ook sommige dingen precies. Met argumenten te onderbouwen waarom iets werkt. Ja, maar dat is zijn taak. Ja. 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 Dus, maar goed, het roept veel op in ieder geval. De Champions League loting, heb je daar al iets van meegekregen? Ja. Voorspelbaar, hè, die Champions League. Oh ja. Ja, ik heb er ooit een tweetje over gestuurd. En toen vielen er veel mensen over me heen. Ja. De vaatwasser is uitgegaan. Maar ik kan niet anders dan er ietsjes van terugkomen natuurlijk. Want het is nu weer Barcelona-Paris Saint-Germain. Mm-hmm. En het is weer Arsenal-Bayern München. Aan de andere kant is het ook Sevilla-Leicester City. Waarvan een van die twee dus de laatste 8 gaat halen. Wat hebben we nog meer? City Monaco. Weet je, de Champions League is inderdaad voorspelbaar. Ja. Maar ik heb nieuws. Dat is de Eredivisie ook. En de Première Division ook. En de Ligue 1 ook. En de Serie A ook. Kijk. En de Premier League ook op 1 jaar na dan met dat prachtige Leicester. Ja, er zit dan een verschil tussen voorspelbaarheid in een toernooi en voorspelbaarheid in een winnaar. Hè? Want jij zei volgens mij, het is totaal niet voorspelbaar als je kijkt naar welke winnaars er over de afgelopen 4 jaar uitkomen. Maar ja, je hebt het over een toernooi waar de beste clubs van Europa aan meedoen. Ja, nou, dat zijn vaak de beste clubs inderdaad. En die zullen vaak tegen elkaar spelen. Wat is de conclusie voor PSV dit seizoen, Champions League, volgens jou? Nou, dat het heel erg mee moet zitten, wil PSV ook maar kans maken op overwintering.
Ja. Eigenlijk heb je vorig jaar heb je het hoogtepunt gezien. En dit jaar eigenlijk het dieptepunt. Want dit jaar zat het tegen met de loting en met de resultaten en met gemiste penalties. En dan is het dus verschrikkelijk en ga je er met 2 punten uit. En als het mee zit en je loot goed en de ballen gaan er net wel in aan de ene kant. Nou ja, weet je, cliché. Ja. Maar dan kan PSV dus door. En hadden ze bijna nog de kwartfinale gehaald ook. En dit jaar zit het gewoon niet mee op heel veel vlakken. Draait het zelf ook niet goed bij de club. En dan zie je dat ze gewoon echt tekort komen. Ja, hoe groot is die pechfactor die hier een rol in speelt, denk jij? Die pechfactor is kleiner dan gewoon de factor vorm bij PSV. Want PSV is gewoon niet in vorm. Nee. En dan had je met het nodige geluk een paar punten meer gepakt. Ja. Maar ik denk dat je in elk geval wel achter Atletico en Bayern was geëindigd. Ja. Jij ziet als sidekick al die wedstrijden. Je verzamelt veel informatie rondom die wedstrijden. Dat is leuk, dat is informatief. Wat betekent dit nou voor zo'n uitschakeling voor Veronica? Uitschakeling van de Nederlandse club in dat toernooi? Nou, dat is super vervelend. Ja, want het zal je niet verbazen dat wij als commercieel bedrijf naar de kijkcijfers kijken. En die zijn toch wel aanmerkelijk minder als het geen Nederlandse club is. Dat wordt dan richting het einde van het toernooi, krikt dat allemaal wel weer op. En de eerlijkheid gebiedt me ook te zeggen dat PSV, het is jammer maar helaas, minder goed scoort qua kijkcijfers dan Ajax. Dat heeft te maken met achterban? Ja, dat denk ik toch wel, ja. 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 Waar praat je over qua kijkcijfers ongeveer? Heb je dat voor je? Kun je dat opleveren? Grofweg had PSV Rostov had er 1,5 miljoen. De wedstrijd heb ik het dan over. Ja. En een dag later, over de meest recente ronde, had Real Madrid Dortmund was daar de helft dan nog maar weer van over. Ja. Dat geeft wel aan dat als PSV Rostov bijvoorbeeld Barcelona Gladbach was geweest, dat het dan ook misschien maar 7.500 kijkers had gehad. Ja. Ja, dus dat is wel. We waren vorig jaar super blij toen het lukte met PSV. Om verschillende redenen. Ja. En nu is dat wat minder. Maar aan de andere kant kunnen we de mensen ook nog gewoon de ene dag Messi en de andere Ronaldo voorschotelen. Dus hij blijft sowieso aantrekkelijk. Elke nadeel heeft zijn voordeel. Wie gaat hem winnen? Ik moest voor de Veronica-gids een voorspelling geven aan het begin van het jaar. En daarin heb ik gezegd: finale Manchester City Bayern München. Maar dat denk ik inmiddels eigenlijk niet meer. Ja. Real gaat hem weer winnen. Real gaat hem weer winnen. Ja. Goed. Ja, dat zou dan de eerste club zijn die hem 2 keer op rij wint. Ja, we zien hem ergens eind mei, hè? Zoiets. Begin juni dit jaar. Cardiff. Ja. Gaat in de gaten houden. Dat allemaal natuurlijk op Veronica. Wij gaan kijken wat er morgen in PSV TV zit. Oh, Schepers. Van een jongensboek, hè? Ja, morgen dus Twan Schepers hier op de bank. Heb jij nog enige herinnering aan Twan Schepers? Nou, niet heel specifiek aan Twan Schepers, maar hij maakte deel uit van die ploeg waar Romario ook in zat. Ja, PSV werd jaarlijks kampioen volgens mij in die tijd. Dus Twan zal een paar medailletjes thuis hebben hangen. Ja. Dit zijn beelden overigens uit 1990. Hij zit bij de club nog, toch? Hij zit nog bij de club. Enorme staat van dienst opgebouwd sinds 2007. En morgen gaat hij vertellen hoe zijn werkzaamheden eruit zien. Okay. Wietse, bedankt. Graag gedaan. Voor jouw komst naar de studio. U bedankt voor het kijken. Morgen dus Twan Schepers. En bij deze gaan we afsluiten. En zie ik u graag morgen weer bij een nieuwe aflevering van PSV TV. Tot dan. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door energiedirect.nl.